Grut geliek, nei de gediek. Dat is de slogan van ondernemers van het dorp. En het slacht on. Er kwamen een soort volk op aan. De ondernemers ben ik enthousiast. Beter, hè? Het is nog de vierde of de vijfde Cape Nine achterrecord, denk ik. En het is toch wel 74% die mij doet. En het animo van het winkelend publiek wordt steeds beter. En meestal met het natuurlijk eerst even wat wieten. Er komt een soort volk uit de omjouwing. En ik uit het Cape Nine lezen drachten. Ons vol mogelijk meestal zien hoe mooi Gediek is en wat een leuk aanbod dat Gediek had. En daar draagt ik bij, ja, absoluut. En de meesken? Lang net elke nien is vaststander van de Cape Nine. Maar ze winnen er wel. Ik vind eigenlijk een stukje van, mat men nou al die winkel nou, ik heb snijn hier hebben. Hè? Je zou daar in de week werd maar met worden kennen. In het algemeen hier dan. En dan gaan de meesten dan op snijn ik nog eens een keer aan de gang. Tegenstrijdig is dat ik het prachtig vind om snijns, mijn gram ik te kwijt te kennen dus, en de gezelligheid ik opziekje. Want je ben je wel. Ja, daarom. Dat is het hem juist. En vandaar dat ik zeg, ben ik nou wel een goeie of ben ik nou net een goeie? Voor de ondernemers komen er goede kriesdagen aan. Want gewoon die een beste zaken. Ja, het is nu net even rustig, maar het was zo ontzettend druk. Gisteren ook al zo ontzettend druk. Mensen willen gewoon wat leuks voor elkaar kopen. Zijn nou vrij, kunnen ook even samen gaan kijken. Dus het is goed voor de omzet. Zeker, zeker.